Hola, supermercado de la bancos por aquí. Let's get Spanish. Get Spanish. Get Spanish on. Get Spanish on. Amigo, amigo. Is jouw Spaans? Slecht. Slecht, ja. Gracias, señor Michel van Bergen. Wat weet je van Uruguay? Vrij weinig. Joaquin is de tweede Uruguayaan ooit bij Heerenveen. Maar wie was de eerste? Ja, weet ik niet. Zal ik het maar zeggen dan? Ja, Dit was wel de makkelijkste trouwens hoor. dit is niet de makkelijkste. Gonzalo Garcia. Oh, ja, klopt. Ja. Werd Uruguay ooit wereldkampioen voetbal? Sowieso vast en zeker een keer wat anders vragen. Niet? Antwoord 1 is goed. Bueno. Je kent hem, Luis Suarez. Maar bij welke club in Nederland is hij begonnen? Groningen. Je wist hem hè? Ja. Wat gebeurt er voor elke thuiswedstrijd van Heerenveen? I don't know. Nikla told me about el canto, lo que sería el himno. Wie is topscorer alle tijden van Uruguay? 3 options. Suarez, Forlán o Cavani. Ja, dan ga ik voor Suarez. Hey, Makkelijk. 1 puntje voor Mitchell Ik van zat te Bergen. twijfelen tussen Cavani, want die ken ik ook wel van. Hoe vaak werden ze wereldkampioen? Sowieso 1. 2 denk ik. 2 gokje. Ook dat is goed. Ja. Diego Godin speelde maar liefst 277 keer als centrale verdediger voor Atletico Madrid. Maar waar speelt hij nu, Godin? Inter Milan. 2 vragen, goed, keurig. Welke speler speelde voor Heerenveen, Real Madrid en Manchester United? Van Nistelrooy. Sí, claro. Jullie hebben voor mij 100% de moeilijkste vraag uitgekozen, dat kan niet anders. Dit is wel de moeilijkste van de 3. Nou. Wie speelde de meeste interlands voor Uruguay? Voor lang. Nee. I don't know. Hij weet hem ook niet. Hij weet hem ook niet, hè? Godin. En nu, hij speelt nu bij Real Inter Milan. Oké. Hij noemde hem al. Heb je gehoord? Niet helemaal. Diego Godin. Ja, verdediger, ja. Die ken je wel, Oké. hè? Die ken ik wel. Voel je zelf dat het ging? Ja, niet zo best, maar ik weet wel wat vragen, maar die hebben jullie mij niet gesteld. Oh, wat had je graag willen vertellen over Ik Uruguay? weet tegen wie ze kampioen zijn geworden. En wanneer. Ja, Tegen wie dan? dat was 1930 tegen Argentinië. Keurig. En 1950 tegen Brazilië. Keurig. Ja, en 2 kampioen. Maar en- dat komt er dan ook in, toch? Dit knipt eruit. Oké. In 1950 was de laatste keer dat ze wereldkampioen werden. Ze wonnen in de finale van het gastland voor 200.000 toeschouwers. Maar van wie wonnen ze die finale? Argentinië of zo. Dat is fout. Oké. Brazilië. Oké. Welke Uruguayaan werd topscorer van het WK 2010? Suarez. Nee. Nederland speelde tegen ze in de halve finale 2010. Diego Forlán. Ja. Wie was de beste speler aller tijden van Heerenveen? For me, Van Nistelrooy. Oh, pero hay un jugador que Del nombre del estadio. sí, pero lo sabes. Abiel Lenstra. Goed hoor. Dit is niet leuk.